Circus Muk in Venray. Het is vandaag 23 januari en dit is het PLMA-journaal. Vanavond is in de Schouwburg de laatste van 5 voorstellingen van Circus Muk. De zittingsavonden van de Pierlaars zijn ook dit jaar goed bezocht. En wij van PLMA's TV gingen eerder deze week langs en maakten de volgende sfeerreportage. Een hele goede avond, Pierhazen en Pierhazen van Mooi. Ik zeg welkom bij Circus Muk 2016. En wat is het mooi dat wij hier op deze woensdagavond weer met z'n allen bij zien om te gaan genieten van ons prachtig mooie circus in dit geweldig mooie 7x11 jubileumseizoen van Vastelandvereniging de Pierlaars. Ja, de muziek die speelt, we zien helemaal getrakteerd door de openingsact, dat zien we normaal. De mannen en vrouwen die ook in de bank kunnen zitten, dat doen ze zo meteen ook. Maar geef alvast een goed applaus voor de muziek, voor Zoetjes aan. Ja, jullie zien dat het circus weer is opgebouwd. De mannen van de Raad van 11 hebben ook plaatsgenomen in de piste. Maar wie wij nog missen, dat zien de 3 hoofdrolspelers van de vastelavond van dit jaar. Haal ze binnen met een heel goed applaus. Adjudant Ben! Adjudant Sjoerd! En Pierlaars in een lange huren voor Prins Paul VI. Zo, eens even kijken of ik de muziek even uit kan zetten. Circus Muk, dat zien de 5 zittingsavonden van Vastelavondvereniging de Pierlaars. We hebben net eens nagekeken, maar dat bestaat al vanaf 1949. Waar de naam vanaf komt, dat kan ik ook niet met helpen. Ik weet dat het een Muk een jonge koe is, maar waarom ze dat ooit zo bedacht hebben, geen idee. En wat is jouw rol vanavond bij Circus Muk? De rol van de vorst van de Pierlaars is altijd de spreekstalmeester, het aankondigen van het programma, mensen welkom heten en iedere act aankondigen. Het afkondigen, dat gebeurt altijd door de prins. En wat kunnen mensen die komen kijken verwachten van Circus Muk dit jaar? Ja, wat kunnen mensen verwachten? Circus Muk is altijd een bond gezelschap aan artiesten. Het is voor ieder wat wils. Er zit dans in, van klein tot groot. Er zit humor in, er zitten buts in, er zitten sketches in, er zit een rode draad in, muziek, van alles wat. Maak Circus Muk en de kindergarten doet weer mee als elk jaar. Wat is er zo speciaal aan de kindergarten? Ja, wat is er speciaal aan de kindergarten? De kindergarten zien 15 meisjes in de leeftijd van 3 tot 10 jaar. En dat zien dochtertjes van actieve leden van de Pierlaars, dus vrijwilligers van de Pierlaars. En daarmee maken we een dans en daarmee staan we op Circus Muk. En hoe lang doen jullie het al? Ik doe het 8 jaar en Esther 10. En wat maakt het zo leuk om te doen? Nou goed, we beginnen al in september met het verzinnen van een idee. Dan begint Sascha met het verzinnen van een dansje. Ik begin met het maken van de kleding. En zo komen we uiteindelijk elk jaar weer tot een heel mooi resultaat. En dat onze merkjes kunnen stralen op het podium, dat is ons doel. En hoeveel werk zit er in één dansje, in één optreden? Nou, heel veel gevloek thuis. Omdat ik natuurlijk geen danseres ben. Maar het valt over het algemeen wel heel erg met. Wij zien een heel sterk team samen, dus we vullen elkaar goed aan. Dus dat is zo een keer gepiept. En ik heb begrepen dat het het laatste jaar is. Waarom het laatste jaar? Nou ja, het is niet alleen Muk, het is alle voorbereiding. Het is ook kindermuk en het is heel veel werk wat dat betreft. Heel veel tijd. En het is tijd om het stokje over te dragen. We hebben het nou heel lang gedaan. En het werd tijd om het over te gaan dragen. Wel met pijn in ons hart, want we vinden het geweldig om te doen. Maar het is tijd om nou de jongere generatie de kans te geven om het over te nemen. Wat gaan jullie het meeste missen hiervan? De kindjes. Ja, de kindjes, ja. Ik heb alleen jongens thuis. En nu kan ik lekker poemelen met ze. Dat ga ik heel erg missen. Ja.
Ja, goed, de meiden. En de meiden zien stralen, daar doen we alles voor. En dat gaan we echt heel erg missen. Ja. Deze bronsmedaille die heb ik vroeger gewonnen bij een wiskundewedstrijd. De juffrouw vroeg, wat is 10 keer 3? En ik heb met 26 de derde plaats. Ja, reken maar op. Ja, zo zullen maar. Ook een brokholigheid in mee, kan niet altijd winnen. Als je de nacht zo priert, als je de nacht zo sterk. Dit lichaam is mijn levenswerk. Ja mannen, ik zie jullie wel kijken. Ik vind dat lichaam van een ad. Gaan is op top. Maar ik weet zeker, overal, die denk van over. Doorloop ik toch hier en ik erboven. Nee, vast wel wat samen. Wat hebben we toch goed? Met Dizzy Dance hier, wat gaan jullie precies doen? Ja, nou wij gaan optreden. We hebben verschillende groepen van Dizzy die meedoen. En daarmee laten we een mooi stukje zien. En wat gaan jullie precies doen? Wat houdt de dans in? Nou, we hebben verschillende dansen van onze voorstelling van de afgelopen december. De jongetjes doen mee, er komt nog een verrassing met de raad, die gaan ook iets doen. En wij doen met cheerleaders mee en met nog een stuk wat wij met de Academy zelf hebben gedanst. En hoeveel avonden staan jullie hier op het podium? 5 avonden. En is het niet vermoeiend om iedere keer hetzelfde te doen? Nee, eigenlijk totaal niet. Het is eigenlijk heel leuk om elke keer op te mogen treden hier in de Schouwburg. Dus het is eigenlijk totaal niet vermoeiend. Nee. Wat ga je vanavond doen? Optreden in de Schouwburg. En wat ga je precies voor optreden doen? Kies Lightning. En dat is leuk. Om te optreden voor Queen Sliding. Voor een heel groot publiek. En weet je waar Grease Lightning vandaan komt? Nee. Vind je het leuk om op te gaan treden hier? Ja. Wat is er zo leuk aan optreden dan? Want ik voel me losgaan op het podium. Vanavond Circus Muk. Wat kunnen mensen verwachten vanavond? Een hartstikke mooie diverse show met dans, met humor, met een stukje politiek, met muziek. Dus ja, in principe voor ieder wat wilt. En wat is jouw taak vanavond? Ja, ik mag samen met Forst Rob de oven een beetje aan elkaar praten. Rob doet de aankondigingen en ik mag de artiesten bedanken. En dat is leuk? Dat is heel leuk om te doen. Ja, het is een keer wat anders als zelf op de bühne staan met een act. Maar wel heel leuk om te doen. Want normaal sta je zelf op de bühne? We hebben inderdaad de afgelopen 10 jaar 7 keer met Circus Muk metgedaan samen met adjudant Sjoerd in diverse rollen met een act. En nou ja, dit jaar mag ik het dan presenteren. En doet het toch niet een klein beetje pijn om niet echt op het podium te staan als act? Nee, want we hebben ons niet ingeschreven dit jaar, dus we zijn sowieso niet metgedaan hebben met een act. We hadden een jaar pauze ingepland, dus nee, dat doet geen pijn. Dus dat komt nou mooi uit de jaarpauze? Ja, het komt heel goed uit en we kunnen ons daarna weer gaan beraden op iets nieuws. Dus volgend jaar kunnen jullie weer gewoon verwachten? Nou, we doen nog geen beloftes. Maar de kans is aanwezig.
de kans is altijd aanwezig. Let eraan of er een leuk idee komt. Tot zover dit Pelema's journaal. Dinsdag is er weer een nieuw journaal. Bedankt voor het kijken naar deze uitzending en heel graag tot dinsdag.